Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de expositie van Lori Rockwell. We beginnen onze uitzending met mevrouw Samira Rafaela. Samira Rafaela, Nederland 1989, werkt als bestuursadviseur voor de gemeente Amsterdam. Nu adviseert ze de politie Nederland. En ze staat nummer 3 op de lijst van D66 voor de Europese parlementsverkiezingen. Ik ben Samira Rafaela, ik kandidaat op het Parlamento Europeo, ribalista di D66, nummer 3 ribalista di D66. En ik ben 30 jaar, ik ben opgegroeid in Nederland, maar mijn mama die Curaçao in Hollandes en mijn papa die Ghana in Nigeria. Dus ik ben met veel verschillende culturen opgegroeid. Ik heb bestuurskunde gestudeerd naar de Universiteit die Leiden en gespecialiseerd in crisis en security management. En tegenwoordig adviseer ik de politie in Nederland, de nationale politie, op het gebied van veiligheid. Ik ben ongeveer 7 jaar actief in de politiek. En vorig jaar heb ik gezegd, het is tijd om de politiek in te gaan voor een nieuwe generatie politici. Die het anders gaan willen doen. Ik was al van jongs af aan geïnspireerd, gemotiveerd om de politiek in te gaan. Ik vond het heel belangrijk, want ik zag ook door wie ik was, door wie mijn ouders zijn. En de dingen die ik zag van jongs af aan, dat ik realiseerde me van oké, de welvaart is niet eerlijk verdeeld in de wereld, is not fair. Dus dat heeft me geïnspireerd om de politiek in te gaan heel jong en me in te zetten op mensenrechten. Ja. Europese parlementverkiezingen, wat is dit eigenlijk? De Europese verkiezingen, dat is heel important, want het is heel belangrijk om te weten dat het gaat over wetgeving. Dus op Europees niveau maken we wetgeving, maar maken we ook politieke besluiten die veel impact kunnen hebben op ook ons leven. Hier op straat, op werk, maar ook gewoon in de samenleving. Zelfs ook onderwijs. Dus wat ik heel belangrijk vind om mee te geven aan mensen is dat op Europees niveau er belangrijke besluiten worden gemaakt die ook impact hebben hier in het Caribisch deel van het Koninkrijk. En daarom vind ik het ook belangrijk om hier te zijn. Ik ben hier nu tijdens deze campagne om te vertellen waar de Europese verkiezingen over gaan. Maar ook omdat ik het belangrijk vind om te laten weten dat via Nederland, via het lidmaatschap van Nederland, wij ook hier in het Caribisch deel van het Koninkrijk toegang hebben tot bepaalde rechten van de Europese Unie. Maar ook bijvoorbeeld als we het hebben over Ifondonan en subsidies. Dus daarom ben ik ook hier en het is belangrijk ook voor mensen om dat te weten. Elke stem telt. Het maakt niet uit of het over een kleine gemeenschap gaat of over een grote gemeenschap. Het gaat erom dat als je stemrecht hebt, dan is het belangrijk om daar gebruik van te maken. Maar ik begrijp ook dat zeker de Europese verkiezingen, het is soms een ver van mijn bedshow. Dus veel mensen hoor ik vragen, maar kijk op de Unie Europeo. Dus ze willen begrijpen waarom ze moeten stemmen voor de Europese verkiezingen. En ik begrijp dat. Dus ik denk dat het belangrijk is dat mensen weten waarom de Europese verkiezingen belangrijk voor ze is. En dan zullen we ook zien dat meer mensen willen stemmen. Maar elke stem telt. Met haar Caribische roots vindt Samira Rafaela het belangrijk haar sensitiviteit en haar kennis mee te brengen naar het Europese parlement om ervoor te zorgen wat er belangrijk is voor het Caribisch Koninkrijk. Ik ben al een paar dagen op Bonaire en het is echt hoppie-great. Ik vind het echt prachtig om hier te zijn. Ik heb al veel dingen gehoord en ook veel dingen gezien. Ik heb bijvoorbeeld al gehoord over natuur, over de impact van klimaatverandering op hier het zeeleven. Maar ook als we het hebben over bijvoorbeeld veiligheid, ook hier, dus voor de hele Caribische regio hier bijvoorbeeld. En ook als het gaat over sociale gelijkheid, dan zijn dat onderwerpen die juist door middel van bijvoorbeeld fondsen
en subsidies extra gestimuleerd kunnen worden. Of dat er ontwikkeling op in gang gezet kan worden. En ik wil heel graag, omdat ik ook mijn Caribische roots heb, ik ben ook van hier, vind ik het belangrijk om mijn sensitiviteit en mijn kennis mee te brengen naar het Europees Parlement, om ervoor te zorgen dat waar we ook daar gaan besluiten over wetgeving of over voorstellen die gaan over nogmaals hoe ons bescherm van onze natuur, het beschermen van de natuur, maar ook onze cultuur, maar ook bijvoorbeeld onderwijs, dat we daarin ook meenemen wat belangrijk is voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Je was ook op Curaçao. Curaçao die telt ook mee, maar mensen moeten zich inschrijven om te kunnen stemmen. Ja, het is wat anders voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten. De mensen daar moesten zich registreren om te kunnen stemmen. En de deadline is er voorbij, dus dat komt tot en met 11 april. Dus in dat possible meer. Maar voor Bonaire geldt dat mensen zich niet hoeven te registreren. Dus iedereen kan 23 mei stemmen. Dus ik zou zeggen, bij Volta. Maar mensen op Curaçao kunnen nog steeds familieleden in Nederland zeggen om voor Samira te stemmen. Zeker. Ik lijst 1 D66 en ik sta op nummer 3. Dus dat kan zeker. Het zou heel goed zijn, mooi zijn als mensen ook in Nederland hun vrienden en hun familie willen vragen om te stemmen. En dat kan zeker. Dus in Nederland kan men uiteraard gewoon stemmen. De stembus krijg je gewoon in de brievenbus. Dus daar kan je 23 mei, als je je ID-kaart of je paspoort meeneemt of je rijbewijs, dan kan je stemmen. Dus Samira, als elke Antilliaan, elke mens van Bonaire die kan stemmen, voor jou kan stemmen, kunnen we iets betekenen in het Europese parlement? Ja, absoluut. Als iedereen gaat stemmen, dus nogmaals vrienden, familie, kennissen oproepen om te gaan stemmen, lijst 1, nummer 3, dan kunnen we het samen doen met elkaar. Het is nog niet gebeurd, dus we kunnen nu de eerste Nederlandse vrouw met Caribische roots in het Europees Parlement krijgen. Het is heel erg belangrijk dat als we het over Nederland hebben, dat we het ook over het Caribisch deel van het Koninkrijk hebben. En dat iedereen zich binnen het Koninkrijk vertegenwoordigd voelt. En dat is wat ik heel graag wil bereiken. Dus ik roep jullie op om alsjeblieft te gaan stemmen, lijst 1, nummer 3, en dan kunnen we samen geschiedenis schrijven. Ouders en studenten ontevreden over het onderwijsinstelling Scholengemeenschap Bonaire. En met Ayubi van het radiostation Live 99.9 FM. Ze gaven aan dat de lessen niet goed gegeven worden en dat de lesstof door de docenten niet goed wordt uitgelegd. Wij hebben dit aangekaart bij de schoolleiding, maar er werd niets met onze klachten gedaan. Wij hebben het gevoel dat wij als ouders niet gehoord of gerespecteerd worden door de school. Doordat er een slechte communicatie van de kant van school is ontstaan, is de relatie tussen school en ouders heel stroef komen te lopen. Wanneer wij als ouders op de school wilden benaderen, is er nooit tijd en of kunnen ze nooit een afspraak maken om met ons over problemen en onze kinderen te praten. Bij de ouderavonden horen de ouders meestal maar een eenzijdig verhaal over de gang van zaken, over de prestaties en over onze kinderen die veelal niet kloppen. Zoals een beweringen van een docent dat kinderen zouden hebben gespijbeld, maar wat is aangetoond dat het een leugen was. Een ander punt van zorg is dat docenten de leerlingen constant kleineren in bijzijn van andere leerlingen en of ouders en of andere docenten. Wanneer dit soort dingen zich voordoen, melden de kinderen dit aan hun ouders. Wanneer de ouders de school benadert met dit soort klachten, leidt het soms tot conflicten tussen de docenten en de leerlingen met als gevolg van een onprofessionele aanpak van docenten naar de kinderen toe. Een veelal gehoorde klacht is dat docenten leerlingen opzettelijk uitdagen, zodat het tot een escalatie leidt
waardoor ze een reden hebben om leerlingen uit de klas te verwijderen. Of kinderen met een doktersbrief bewijst dat ze vanwege medische problemen vaker naar het toilet moeten en deze dat dan worden geweigerd met alle problemen van dien en mogelijke complicaties voor het kind. Ook is er een situatie dat het lesmateriaal van een bepaald vak niet op orde is, waardoor de kinderen les krijgen uit een niveauboek 3 en het moeten uitwerken in een werkboek niveau 4. U zult begrijpen dat dit een onmogelijke situatie is. Om dit op te lossen, hebben ouders zelf de moeite genomen om het juiste boek in handen te krijgen en op eigen kosten te kopiëren. Maar wanneer de leerlingen willen werken met dit gekopieerde boek, krijgen ze een waarschuwing van de leerkracht om dit niet te doen. Met als dreiging boven het hoofd dat ze een taakstraf krijgen als ze het wel gebruiken. Kinderen die aangeven dat de werktemperatuur in de klaslokalen soms te laag zijn, omdat de airconditioner te koud staat ingesteld, soms tot wel 16 graden Celsius, en kinderen het hierdoor te koud krijgen. Maar wanneer er wordt gevraagd of de werktemperatuur wat aangenamer mag worden, weigert de docent om hier dan iets aan te doen. Of de kinderen die hun hand opsteken om vragen te stellen, worden niet geholpen of zelfs genegeerd. Volgens het klachtenbrief worden de studenten benadeeld door leerkrachten en worden de kinderen niet serieus genomen. Wanneer er steunlessen nodig zijn, werden ze in de namiddag gehouden, wetende dat de kantine meestal om 12:30 sluit en dat de kinderen geen mogelijkheden hebben om iets te kunnen nuttigen. De kinderen geven aan dat de docenten tijdens de steunlessen, eerste bijles, veelal op zijn computer bezig is en ze onvoldoende aandacht geeft om te kunnen ondersteunen waar steun nodig is tijdens de steunlessen. Hierdoor hebben leerlingen besloten om niet meer naar deze extra lessen te gaan omdat het niets toevoegt. Kinderen die falangst hebben en daarvoor ook een geldige verklaring van hebben, worden helemaal niet geholpen en de docenten geven aan dat ze hier geen rekening mee hun kunnen houden. Een andere klacht is dat docenten niet beschikken over een EHBO-diploma en reageren niet adequaat bij calamiteiten of incidenten. Onze kinderen moeten naar lessen van communicatie en vaardigheden om te leren communiceren met de docenten, maar de docenten zelf kunnen niet goed communiceren met de jongeren. De jongeren zijn mondig, maar niet brutaal en willen voor zichzelf opkomen, maar krijgen geen kans. Vaak wordt dit afgedaan als ze hebben geen respect en of ze zijn brutaal, zijn ze tegen de docenten. Kinderen geven aan dat ze gepest worden door andere leerlingen en docenten, maar er wordt niets met deze ernstige klacht gedaan. Wanneer door frustratie het slachtoffer, het gepeste kind, het recht in eigen handen neemt, wordt daar wel direct melding van gemaakt. En het kind wordt aangemerkt als een gevaarlijk persoon met als gevolg van melding bij jeugdzorg dat het kind gedragsproblemen zou hebben in plaats van dat de oorzaak aan de kaak wordt gesteld, onderzocht en behandeld wordt. Wij als ouders hebben nu besloten dat het zo niet langer door kan gaan. Daarom hebben wij nu deze actie ondernomen om te voorkomen dat onze kinderen nog verder worden gehinderd en benadeeld in hun studie op de SGB. Al deze klachten werden al eerder aangegeven bij de leiding van de school, maar er wordt niets mee gedaan. Het wordt niet serieus genomen en of blijven bij één persoon liggen, waardoor het niet wordt behandeld. Over een aantal weken is er een proefwerkweek. En onze kinderen zijn niet goed genoeg voorbereid om deze succesvol te kunnen doorlopen en afsluiten. Wij ouders willen dat onze kinderen gehoord worden over de vakken biologie en Engels. Dit omdat ze niet goed voorbereid zijn voor de komende proefwerkweek. Wij willen dat deze proefwerkweek verschoven wordt om zo de kinderen de gelegenheid te geven
om zich goed te kunnen voorbereiden voor hun toetsen. Anders worden ze alweer de dupe van het te wensen overlatende onderwijssysteem van de SGB. Oftewel, de dupe worden van enkele docenten die geen hart hebben voor onze kinderen. Als er nu niets gedaan wordt aan de huidige situatie op school, kunnen wij nu al met zekerheid zeggen dat de schoolresultaten van onze kinderen ook niet positief zullen zijn. En dit zal dan waarschijnlijk door de school worden vertaald als de kinderen hebben hun best niet gedaan. Deze brief is verzonden naar alle bovengenoemde personen en instanties om zo onze zorgen voor onze kinderen en het onderwijs van onze kinderen onder de aandacht te brengen in de hoop dat hier verbetering in komt bij de scholengemeenschap Bonaire. Hopend op een snelle reacties uwerzijds verblijven wij met een vriendelijke groet bezorgde en boze ouders van de leerlingen van de scholengemeenschap Bonaire. De directie van scholengemeenschap Bonaire zijn samen gaan zitten met de ouders. Wij gaan nu naar reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. 15 mei in de middaguren werd er een belofte afgelegd bij het Hof van Justitie. De heer André Gosselaar is benoemd als kandidaat notaris. Ik ben André Gosselaar dus, geboren en getogen in Curaçao. Op mijn 19e ben ik naar Nijmegen verhuisd. Daar heb ik aan de Radboud Universiteit notarieel recht gestudeerd. En ik heb in Madrid diplomatiek recht gedaan. Terug in Nijmegen afgestudeerd en in 2010 gelijk aan de slag gegaan in het notariaat Algemene Praktijk in Curaçao. Waar ik dus tot maart dit jaar heb gewerkt. En sinds 1 april dit jaar verbonden bij aan de praktijk van notaris Arends in Bonaire. Vandaag heb ik mijn belofte afgelegd. Dat betekent dat ik waarnemingsbevoegd ben voor notaris Arends. En een bijzonderheid is dat ik de enige kandidaat notaris of waarnemingsbevoegde kandidaat notaris ben in het Caribisch gebied, voormalig Nederlandse Antillen, die zowel bevoegd is om in Bonaire waar te nemen als in Curaçao. Ik kan zowel in Bonaire waarnemen voor notaris Arends als op Curaçao voor een notaris die daar behoefte aan heeft om een kandidaat notaris of een waarnemer aan te wijzen. Maar momenteel werk je bij notaris Arends? Ja, ik woon in Bonaire, ik werk in Bonaire. Maar ik neem ook waar voor notarissen op Curaçao. Je hebt een notaris nodig voor verschillende zaken. Het ambt van een notaris is vastgelegd in de wet. De wet zegt voor bepaalde zaken moet je naar een notaris. Er is geen andere persoon of autoriteit die dat kan doen. Denk aan testamenten, overdracht van huizen, hypotheken, oprichtingen van vennootschappen, van stichtingen. Dat zijn de zaken die alleen door een notaris gedaan kunnen worden. Dus als je een persoon bent die een van die zaken zou willen doen, dan ben je genoodzaakt om naar de notaris te gaan. Wat betekent de dag van vandaag op Bonaire voor je carrière? Het is zeker een interessante dag, zowel voor mij persoonlijk als voor de praktijk. Voor mijn carrière betekent het dat ik zowel wat ik al zei, akten hier als in Curaçao kan passeren. En dat is ook interessant voor klanten die, zoals ik zeg, cross-border dossiers hebben. Je moet je voorstellen, er zijn klanten in Bonaire of klanten in Curaçao die panden hebben op het andere eiland of vennootschappen, aandelen. En die zaken kunnen wij dus juridisch of kan ik juridisch inhoudelijk behandelen vanuit de ervaring die ik in Curaçao heb opgedaan en de ervaring in Bonaire. Ik heb toch een andere vraag. Kan iemand vragen voor, ik ga iets met de notaris ondertekenen. Mag André dat voor me ondertekenen? Mag dat? Dat kan, mits ik waarneming heb. Dus als meneer Arends niet in functie is, hij is bijvoorbeeld in het buitenland, dan heb ik waarneming en dan kan ik de akte verleiden. Dank voor de gelegenheid. Het is zeker een belangrijke dag voor mijn praktijk vandaag. We hebben vandaag de beëdiging van meester Gosselaar, André Gosselaar, als kandidaat tot waarnemend bevoegde kandidaat notaris.
Een notaris heeft een kandidaat-notaris nodig. Althans, bij zijn defungeren zal er een nieuwe notaris worden benoemd. En dat is doorgaans een kandidaat-notaris die zeg maar aan de kwalificaties voldoet om notaris te worden. Je hebt een voorsprong op andere kantoren. Deze notaris kan op Curaçao werken. Wat betekent dit voor uw kantoor? Ik hoop dat het publiek zich dat realiseert dat ik een zeer ervaren en kundig kandidaat-notaris heb. En wij nodigen het publiek graag uit om bij ons te komen om hen op alle rechtsgebieden te kunnen bedienen. Op 12 mei is het Internationale Dag van de Verpleging. Over de hele wereld is er op deze dag een bijzondere aandacht voor de bijdrage van verpleegkundigen en verzorgenden aan de gezondheidszorg. Hier de toespraak van de heer Theodorus Brakken, medisch manager Stichting Mariadal. Nou, op de eerste plaats van harte gefeliciteerd met de Dag van de Verpleging. We weten dat er de afgelopen jaren grote ontwikkelingen zijn geweest binnen de verpleging en binnen heel Fundación Mariadal. En zoals dokter Frans net aangaf, komt er voorlopig geen einde aan deze veranderingen. En gaat er op het gebied van hoe wij met elkaar werken nog heel veel ontwikkelingen gaan er plaatsvinden. En het is belangrijk om aan te geven dat het niet alleen binnen de verpleging vorm zal krijgen, maar ook bij de ondersteunende diensten, bij de ICT, bij de facilitaire dienst, de schoonmaak, alle onderdelen van Fundación Mariadal zullen voor een deel in een programma worden opgenomen om aanvullende vaardigheden te leren, aanvullende kennis te krijgen, zodat het werk wat iedereen op dit moment uitvoert en in het verleden heeft uitgevoerd, dat zal er heel anders uit gaan zien. En we staan met z'n allen aan het begin van een nieuwe ontwikkeling binnen Fundación Mariadal. Zoals dokter Frans al aangaf, wordt er hard gedacht over hoe we dat precies vorm moeten gaan geven. Het zal betekenen dat we veel meer aandacht zullen moeten besteden aan ons zelf bij te scholen om nieuwe vaardigheden te leren en de vaardigheden die we hebben geleerd ook bij te houden. Ik ben heel trots dat ik ook onderdeel mag uitmaken van deze beweging. En ik hoop dat volgend jaar, als we weer de Dia di Enfermeria zullen gaan vieren, dat we dan al de eerste stappen zien van deze nieuwe beweging. Ik wens jullie ook nog een hele prettige avond en het allerbeste. Dank u wel. Een expositie bij het Terramar Museum, een tentoonstelling van het onderwaterwereld, het koraalrestauratie gemaakt door Laurie Rockwell. Bij het kopen van schilderijen wordt het geld geschonken aan een Reef Renewal Bonaire. Reef Renewal Foundation Bonaire was born in 2012, and since then we have been growing thousands of corals in our nurseries, and we have outplanted back to the reef more than 21,000 corals. So we work on assisting the natural recovery of the reef in Bonaire, but we don't do it by ourselves. We do it with the help of the community, and we help with the help of people like Miss Laurie Rockwell and the organization like the Museum Terramar and Miss Jude Finn is here. They help us to spread our message and help us supporting our project and believe in our work. So I really need to thank them.
My name is Lori Rockwell, and these are paintings under the sea. It was inspired by the YouTube video from Reef Renewal Bonaire, where people are trying to restore the reefs for the good of the island, the good of our children's future, and the good of the seas. All proceeds from these paintings will go to Reef Renewal. Would everyone please invest in yourselves and in the future of the planet? Thank you. And I want to remind everybody that these beautiful paintings that show the beauty of our reefs will be still available here for a couple of weeks. So anybody who is interested can just pass by at the Museum in Terramar and take a look, and eventually, who knows, purchase one of these paintings, which proceeds will go to the foundation supporting the reef restoration effort on the island. So thank you so much. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.